Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator. En we nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor het leven, maar heel bijzonder passie voor de zingeving van het leven. En daarom heb ik een tweetal ervaringsdeskundigen uitgenodigd. Met wie heb ik het genoegen? Mijn naam is Sjan Wevers. Geweldig dat je helemaal uit Sint-Jan-Steen gekomen bent. Leuk, fantastisch. Ik vind het ook fijn om hier te zijn. Ja, hè? Ja. Ja, geweldig. Het is ervan gekomen. En aan jouw zijde natuurlijk... Ja, Hein Stufkens. En ik heb een bezinningscentrum in Katsanddorp, waar we veel werken met mensen rond zinvragen. Ja, een Dus, bijzondere naam, hè? La Cordelle. Ja, het en dat koortje. betekent... Het koortje, hè? Ja, Dat is geweldig. het koord wat de minderbroeders om hun pij dragen. Ja, Ze voelen ons erg verwant aan de Franciscaanse spiritualiteit. prima. Nou, Ja. mooi. Jan, vertel iets over jezelf. Waar ben je geboren en getogen? En ja, hoe kom je zo in Sint-Jan-Steen terecht? Nou ja, ik begin een beetje te grijnzen omdat ik... het zal vast wel te horen zijn, mijn accent. Ik kom oorspronkelijk uit Brabant. Ik ben geboren in Zevenbergen. Ah, ja. En ik ben hier in Zeeuws-Vlaanderen gekomen door de liefde. Door mijn man, Jos. Die komt hier vandaan, die woonde hier ook. En ik woon nu 30 jaar hier in Zeeuws-Vlaanderen ondertussen alweer. En Jos Verstraeten, die is ook een keer in de studio geweest. Ja, ja. Prachtig onderwerp Ja. over ecologie Ja. en aanverwante artikelen. Geweldig. Ja, ook zijn geen zingeving om die boodschap uit te dragen. Ja, ja. Zeker. En die is vandaag verhinderd, want die heeft allerlei, ook met pensioen, zingeving gegeven door les te geven. Ja, hij geeft les aan Oekraïense mensen Zo. in Sint-Jan-Steen en in Hulst nu vanavond. Ja. En daar ligt ook zijn passie, hè? Ja, zeker. Dat is mooi om die mensen op die manier toch enigszins te kunnen steunen voor al het leed wat zij daar meemaken thuis nog steeds. Ja. Ja. En Hein, jij bent ook presentator. Ja, Dus je hebt al een aantal afleveringen mogen presenteren. hier Dank je bedoel wel je, voor. ja, Hier, ja, ja. ja, ja. Ja. En ik woon ook al 22 jaar in Zeeuws-Vlaanderen met veel plezier. Ja. Ja. Zeg, ik zie hier een aantal artikelen, boeken liggen en zo. En ook gedichten en zo. Laten we eens even de revue passeren. Ja, hoe ben je zo passie voor zingeving? Hoe is dat uiteindelijk gekomen, Jan? Ja, dat gaat toch wel heel ver terug. Misschien zelfs wel vanaf mijn geboorte of vanuit mijn jeugd thuis. Ik kom uit een gezin met totaal 7 kinderen en ik ben de 6e op een rij. Dus er is veel reuring in het gezin, maar er hoort ook veel gehoorzaamheid en volgzaamheid achter. Terwijl ik denk ik wel al heel vroeg een kind was dat er graag op uit wilde trekken, wilde onderzoeken en wilde ontdekken. En ja, ook wel, denk ik al wel vrij snel ontdekt dat ik zag, zeker ook in ons gezin, hoe anders wij op bepaalde zaken reageerden. Terwijl hetzelfde meemaakte of zo. Dus dat triggerde mij wel heel erg van wat maakt dat wij doen zoals we doen. Ja. Wat maakt dat ik doe zoals ik doe. Terwijl dat niet altijd even effectief is. Nee, maar kijkers zullen ook zeer geïnteresseerd zijn in jouw werkzaam leven. Even een tipje van de sluier oplichten? Ja, ik heb toch al aardig wat banen gehad. Maar ik heb mijn opleiding, die is vooral vanuit de Human Resources. Personeelszaken heette dat ook wel in die tijd. Allerlei functies binnen personeelszaken of Human Resources gedaan. Totdat toen was ik ondertussen al wel 62, bij een reorganisatie mijn baan verloren, wegging, werd weggestreept. En toen kwam met name de vraag naar voren, ja, wat ga ik dan doen? En ja, misschien gaan we er zo meteen nog wat dieper op in, op dat thema. Maar... Ja, want Hein... Was dat voor jou nou een zingevingscrisis, dat je ineens je baan kwijtraakte? Ja, zeker weten. Want ik deed toen ook al min of meer coachingswerk binnen de organisatie. En dat was mijn lust in mijn leven. Ja. Dus ik ontdekte toen dat abrupt afgelopen was. Ik had daarvoor trouwens ook wel een burn-out gehad, omdat ik andere taken moest doen dan ik oorspronkelijk deed. En daar was ik helemaal in vastgelopen. En met die reorganisatie erbovenop was het voor mijzelf wel iets van, ja, ik ben er nu niks meer, ik ben alles kwijt. Ja. En ja, dat Even vragen, hoe ben je dan
toch er bovenop gekomen? Na die burn-out? Ik merk dat ik wel heel erg in mijn hoofd zat. Ik was het contact met mijn gevoel ook kwijt. En toen ben ik begonnen aan de opleiding voor creatief coach. Dus jij hebt die creativiteit benut om er weer bovenop te komen? Ja, zeker weten. Zeker weten. En ik weet niet of we ook al de afbeeldingen naar de afbeelding kunnen gaan. Ja hoor, als jij dat wil, kijk, hier hebben we er een. Ja, want ik heb... Dit is een Mondriaan, zei hij, hè? Ja. Tijdens die opleiding voor creatief coach kregen we een opdracht om te kijken naar een kunstenaar die we bewonderden. En daar proberen schilderijen of een werkstuk van te maken. En ik waardeer Mondriaan juist voor die strakke lijnen. En toen ik daar zelf mee bezig was met die strakke lijnen, ontdekte ik eigenlijk hoe harder ik mijn best deed om het perfect te laten zijn, hoe meer mis het ging. Dus ja, eigenlijk... En ik moest er op een gegeven moment zelf wel ook om lachen. Ontdekte ik naar de ene kant de boosheid van waarom blijf ik niet keurig recht. Hè? Dat was op de eerste afbeelding die we gezien hebben. Maar bij de tweede, dat is deze afbeelding. Heb jij die ervaring ook zo van Mondriaan? Of heb jij weer, om je boosheid te overwinnen, weer andere tactieken? Nee, maar ik vond het wel interessant wat jij net zei. Van dat je dus door je baan te verliezen in een zingevingscrisis kan komen. Omdat veel mensen zich identificeren met allerlei rollen die je in je leven hebt. Hè? Ja. Dat kan een baanverliezen zijn, of je gezondheidsverliezen waar je ervaring mee hebt. Of een echtscheiding waardoor je ook uit het systeem valt. En wij identificeren ons met van alles en we moeten steeds onszelf opnieuw uitvinden als het ware. En dat is eigenlijk het boeiende en het mooie van een crisis. Dat je uit je comfortzone wordt gegooid. En hoe is dat bij jou gelukt dan? Dat je zo, bij mij is dat ook, ja, we gaan nou van je plaatje af. Nee, maar geef niet. Maar omdat je net daarna vroeg van, had je dat als kind al? Ja. Ik had het als kind ook al. Ik ben opgegroeid in een zeer religieus gezin. Dus dan ga ik in ieder geval daar vanzelf al wat meer over nadenken. Maar ik denk dat voor mij een cruciaal moment geweest is toen ik 15 of 16 was. Dat wij een zwaar auto-ongeluk hebben gehad met het gezin in Frankrijk. Dat ik echt dacht van dit is het einde. En ik weet nog dat ik vanaf dat moment echt dacht van het leven kan zo afgelopen zijn. Ik ga er iets zinnigs mee doen. Ja. Dus vanaf dat moment ben ik ook echt veel meer gaan verdiepen in zingevingsvragen en dat soort literatuur. En daar ook mijn werk van gemaakt. Ja, dus ofwel door een burn-out of een ongeluk. Iedereen mag zoiets mee in zijn leven. Hè? Ja, en de kunst is om daar zeg maar het verborgen geschenk in te ontdekken. Ja. Hè? Ja, de kunst van het leven, toch? Ja, het verborgen geschenk in de crisis te ontdekken. Ja. Maar ik onderbrak jou, want jou wou eigenlijk naar de tweede... In die schilderij, is uiteindelijk een drieluik geworden, ontdekte ik ook het kleine kind in mezelf. De ondeugd en kattenkwaad uit te halen. En dat is hier in dit schilderij komt dat wel voor. Het is niet helemaal, denk ik, duidelijk te lezen, maar er zitten ook rijmpjes in en gedichtjes in. En één daarvan gaat over dat imperfectie eigenlijk prachtig is. Het is de perfectie die juist eigenlijk tot zooi leidt, want de hang naar perfectie maakt dat we dingen heel eager te veel doen en voorbij gaan aan de schoonheid. Ja, want het systeem, bijvoorbeeld schoolsystemen of andere instanties, die proberen ons iets op te dringen. Ja, en dan krijg ik al zoiets van, nou dat gaat zomaar niet lukken. Ja. Heb jij dat ook, Hein? Ja, perfectie dringen ze ons op inderdaad. Het kan nooit goed genoeg zijn. En ook nuttigheid dringen ze ons op. En heel veel mensen hebben het gevoel, als ze niet nuttig meer zijn, dat hun leven ook geen zin meer heeft. En vooral bij de ouder wordende mensen zie je dat dan vaak. Ons hele systeem is gericht op nut. Er is een oude Chinese tekst die zegt... iedereen kent het nut van het nuttige, maar slechts weinigen kennen het nut van het nutteloze. Oh, ja. En dat is waar. Als je bijvoorbeeld een boom neemt die geen vruchten, een oude boom die geen vruchten meer draagt, hè, dan zou onze hedendaagse economie zeggen omhakken. Nou ja. Maar je zou ook kunnen denken, wat een prachtige oude wijze boom. En de vogels kunnen erin nestelen en hij geeft schaduw aan de mensen. En de kinderen kunnen er een schommel aan hangen en er plezier van hebben. Jij zei net economie, hè? Dat is bij mij ook. Hè? Want ik heb natuurlijk als ingenieur goed wat profit voor de maatschappij moeten maken. Ja. Maar tegenwoordig is het people, planet en profit. Ja. Want people, dat is natuurlijk op onze leeftijd heel belangrijk. En je leeft in een omgeving, daar moet je ook goed mee omgaan.
En die profit die komt dan vaak vanzelf. Maar hoe worden wij opgevoed? Ja. Ja. Nou ja, ik denk dat als ik zelf ook terugkijk op mijn eigen leven, deels heb ik kennis gehaald. Want dan dacht ik dat ik kennis nodig had om van betekenis te zijn uit allerlei boeken. En ja, er zijn hier een aantal exemplaren van die ik gelezen heb. En zeker heel zinvol voor mij, die me zeker verrijkt hebben. Maar het gaat er ook over het stukje dat je niet alleen de kennis hebt, maar dat je ook de dingen aan je lijf kunt ervaren en kunt voelen. En we hoeven niet per se ook een titel te hebben of een status te hebben of een baan per se te hebben om nog steeds zingevend te kunnen zijn. En ook belangrijk is, behalve kennis, dat je ook kennissen hebt. Hè? Ja, De people, ja, nou dat zeker, want ja, het is ook, de betekenis en de zingeving is ook in de interactie met anderen. Ja. Als ik maar eenzaam op een eilandje zit, helemaal in de oceaan, ja goed, dan kan ik misschien zo nog zingeving halen uit de natuur en de schoonheid van waar ik zit. Maar met mensen samen en de dynamiek met mensen samen en wat je voor mensen kunt betekenen. Ja. En je had het net over die oude boom. Ja, als we dat doortrekken naar oudere mensen, die hebben heel veel verhalen in zich. Ja, want delen, dat is ook een van jouw topics. Hè? Ja, zeker. Zeker. Dus ook in ons centrum wordt heel veel gedeeld. Maar ik denk ook wel eens, het gaat over wat je net zei, dat wij van eenzaamheid een te groot probleem hebben gemaakt. Ja. Ik denk dat we in onze maatschappij hebben afgeleerd om alleen te zijn. Dus we gaan voortdurend verzuipen in het hele sociale netwerk en het sociale gedoe en de sociale media. En mensen worden doodongelukkig als hun telefoontje ineens niet meer werkt en ze geen contact meer kunnen maken. Ik heb geen gsm. Ja. Geen chagrijn meer. Ja. GSM, dat betekent bij mij. Prachtig, geen chagrijn meer. Ja. Maar ik denk, dat je ook zou kunnen leren, en dat doen we in ons centrum ook door meditatie te onderwijzen en dat soort dingen. Ja. Dat je een heel rijk leven kan hebben zonder dat je per se voortdurend verliest in sociale contacten. Ik had een leraar die zei tegen mij, je moet minstens evenveel tijd alleen doorbrengen als met anderen. Ja. Nou, ik moet zeggen, in de praktijk lukt mij dat niet en zeker tegenwoordig niet, sinds ik heel veel thuiszorg om me heen heb. Maar het is een hele nuttige tip om te leren alleen te zijn en te leren een zinvol bestaan te leiden. Ik zou bijna zeggen, ook al ziet niemand je. Hoe ervaar jij dat, Jan? Ja, ik herken wel wat jij zegt. Enerzijds ontdekte ik dat ook wel met het schilderen. Want ik wilde het wel een resultaat hebben. Maar op een x-moment ging ik er overheen wrijven. En toen stond er iets heel moois. Ja. En het is ook wel in de natuur zijn. Ik kan heel erg geïnspireerd zijn door wat de natuur mij teruggeeft. Ja. En de stilte in de natuur. En ja, ik kan kan niet anders zeggen, ik misschien herhalen, maar ja, het is prachtig om in de natuur te zijn. En het helpt mij als ik er ergens niet uitkom, of als ik moeite mee heb, of als ik emoties voel die ik niet kan duiden, want ik ben wel geneigd om naar mijn hoofd te gaan, om het daar een plekje te geven. Maar als ik het kan laten zijn, en ik ga naar buiten en ik ga wandelen, en ja, ik zie van alles. En eigenlijk kan ik niet uitleggen hoe het werkt. Maar antwoorden of de dingen die ik beleef komen vanzelf uit mezelf door gewoon alleen te zijn. En juist niet hard van binnen te werken met mijn verstand. Maar ja, door me te verbinden met, ja, misschien wel met de kosmos, met het geheel. Ja. Ik weet het niet precies hoe ik het moet uitleggen. Maar. Zo zijn er heel veel, die worden opgevoed met allerlei toetsen. En daar word je op beoordeeld. Ja. Maar eigenlijk, bij totaal mens zijn, hoe denk jij daarover? Ja, dat is prachtig. Dat is een oude Griekse mythe. Dat gaat over Procrustes. Dat was een boef, die woonde langs de weg naar Athene. En als hij die overviel dan de mensen die langs kwamen, de reizigers, en dan had hij een bed. Dat was een zogenaamd Procrustes-bed. En als iemand te klein was, dan rekte hij hem uit tot hij doodging op dat bed. En als hij te groot was, dan legde hij hem ook op dat bed, maar dan hakte hij alles eraf tot hij doodging. En ik denk dat in onze samenleving dat Procrustes-bed altijd klaar staat. Al vanaf de schooltijd en bij de beoordelingen op je werk en bij alsmaar weer, ook in relaties zelfs. Voldoe je nog wel aan mijn verwachtingen en mijn eisen of niet? Dus dat we elkaar voortdurend op de maat nemen, op dat bed van hoe het hoort te zijn. Er is maar één maat en daar moet je aan voldoen en die nemen wij jou. Het kan wel heel veel stress geven, Jan, want je hebt hier ook een mooi beeldje, begrijp ik hier.
Ja, Dat heb je ook gemaakt? Ja. Of wil je nog even op Hein? Nou, alle twee denk ik, want het sluit wel een beetje denk ik, op elkaar aan. Deze twee beeldjes die laten zien het gekwetste kind, maar ook het vrolijke kind. Ik denk zelfs, maar ik hoor graag hoe jij daarover denkt ook, dat we al heel vroeg... we worden denk ik allemaal met liefde geboren, vol liefde geboren. Maar door omstandigheden en dingen die we in ons leven meemaken, mensen die we in ons leven meemaken of ontmoeten, kan het zijn dat we van een stuk van die liefde afdrijven. En dat we dan onszelf om gezien of gehoord of wat dan ook, die bevestiging te krijgen, dat we in status, in titels, in opleidingen, maar ook in aanpassing gaan. Dat we ons aansluiten bij wat de ander graag wil horen en onszelf daardoor verliezen. Ja, dan wil ik wel graag horen wat een ander ervan vindt. Ja, dat is wat ze het kinderlijk geweten noemen. En veel mensen komen daar hun hele leven niet bovenuit. Ja. En het kinderlijke geweten heeft als enige maatstaf, als ik dit of dat doe, krijg ik dan applaus of krijg ik straf. Ja. Dat is de enige maatstaf. Een stapje verder krijg je het sociaal geweten. Dan ben je al een beetje volwassener aan het worden. En dan vraag je jezelf wat ik dat doe, wat betekent dat voor een ander? In plaats van straf of beloning. Maar er is nog een derde fase en ik denk dat niet veel mensen daar terechtkomen. Dat is je absolute geweten. Dat je vanuit je ziel weet, dit of dat moet ik doen, wat iedereen er ook van vindt. Dit is mijn leven en mijn ziel wil deze weg kiezen. Maarten Luther zei, hier sta ik kan niet anders. En zo Mandela, noem ze maar op. Mensen die echt, ondanks alles wat er dan de gevolgen daarvan zijn, zeggen, ik moet nu deze weg gaan. Ja. Ik denk dat... Nou, we kunnen er nog uren over praten, maar ik zie hier een aantal boeken liggen. Hein, deze heb ik een keer van jou gekregen. Ja, over leven en dood. Ja. Gedichten op leven en dood, ja. En dit is helemaal geweldig. Hè? Kust, over de beleving van de En zee. een vriendin van jou heeft de foto's gemaakt. Ja, Josephine, ja. Maar Jan, ik zie hier ook een aantal boeken liggen en je bent nou toch even aan het drinken. Dan kan ik wel even zeggen van, zou je deze twee dingen eventjes toe kunnen lichten? Ja, want dit boek, het heet de Biografie als medicijn en dat gaat dan over de zin in dit verband de levensverhaal in de zorg. Hè, daar is de basis van. Suzanne Kruis heeft dat geschreven. Deze manier van kijken naar de zorgvraag, en dat is dan niet alleen naar wat mankeert die en ik geef een pilletje of een ingreep en het probleem is opgelost, sluit aan bij wat jij net zegt. Het is kijken vanuit meerdere dimensies, hè, zowel het fysiek en het lijf, het lichaam, maar ook het sociale deel, de interactie. Hoe verhoud je zich met je ziek zijn in je sociale context, maar ook het psychische deel. Wat wil je eigenlijk? Waar heb je sympathie voor en waar heb je antipathie voor? Dat goed ook helder wordt. Maar ook dan komen we dan uiteindelijk op de spirituele dimensie van wat drijft jou door in het leven en wat is nou precies datgene wat je eigenlijk hier te doen hebt. Hè? En dan kan je kijken in de zorg, maar je kunt het ook gewoon op je eigen leven loslaten. Van elke vraag die je hebt, dat je die vanuit die 4 dimensies benadert. En ik denk dat het gewoon heel zinnig is als mensen vragen hebben of eenzaam zijn, om dat vanuit een breder palet, dat is eigenlijk de boodschap die ik wil zeggen, dat je die dan bekijkt en benadert in gesprek. Dit is een methode die is ontwikkeld door het Centrum Sociaal Vitaal. En dat is een manier in spelvorm om mensen die eenzaam zijn met elkaar uit te nodigen om verhalen te vertellen vanuit het leven. Wat heeft het leven jou gebracht in alle levensfasen? En dat de mensen die daarbij horen, de toezichthouders, daar ook vragen over stellen. De intentie daarachter is juist dat mensen die dan eenzaam zijn weer geenthousiasmeerd worden met de positieve dingen uit hun leven. En dat is ook soms een voorbeeld voor andere mensen. Ja, dus dit gebruik je als middel om te delen. Ja. En Hein, jullie hebben ook heel veel... ik kan me nog iets herinneren van dansen en zo. Dansen? Ja, bij jullie in het centrum. Ja, dat is ook een middel, hè? Zeker, sacrale dansen. Dus je verbinden in de kring. Alleen dat al. In een kring gaan staan en elkaar een hand geven. Dat is voor veel mensen al een enorme stap. Om je op die manier te verbinden, zeker. Ja, want ik heb in het verleden nog de man met de mijter gespeeld. Wat doen kinderen? Verbinden, hè? Ja. Die gaan voor de man met de mijter allerlei helemaal mooie dingen doen. Ja.
Er zijn echt mensen die al in tranen uitbarsten als ze voor het eerst in die kring gaan staan en elkaar een hand geven. Ja, dat zegt wel iets, hè? Maar als je bijvoorbeeld in andere landen komt die materieel niet zo ingesteld, dan doen de volwassenen het ook, hè? Ja, wat dat betreft zijn wij heel arm. Ja. Ja, Ja, wij zijn rijk, we hebben heel een rijkdom, ja. maar uiteindelijk zijn we toch afgedreven van het hele gebeuren. Dan zie ik nog een mooi boek hier zo over verteld, want Ja, dat is ja. heel iets bijzonders. Dat is zeker een mooi boek, hè, want ik ben ermee in aanraking gekomen. Ik heb ook de opleiding gedaan van begeleiden bij rouw en verlies. En Kun je verlies, even ja, je zeggen zei wat het ook. hoe heet de titel? Ja, dit boek, hè, daar kom ik zo op, met alle respect. Het gaat ook over dat je verlies in je leven kan je op meerdere momenten hebben, hè, en meerdere zaken hebben. Ik had dan mijn baan, gezondheid kan zijn, het kan inderdaad overlijden zijn. En dit boek is dan, het boek is, dan moet ik even de titel bij nemen, sorry. Een doodgewoon Ja, een doodgewoon doeboek. doeboek. Oh ja. En die is dan, ze noemt zichzelf Carien Tekenmachine. Ja. En dat boek heeft Carien, de methode die ze daarin beschrijft, is de methode die zij zelf heeft toegepast toen zij 11 jaar was en haar vader kwam te overlijden. En dat doeboek heeft haar heel erg geholpen. En zij heeft dat op deze manier, door dat boek te maken voor andere kinderen die eenzelfde proces meemaken, om daarmee aan de slag te gaan in allerlei hele ludieke manieren. Dus dit vind ik ook een prachtig voorbeeld van hoe je iets zwaars, iets heel heftigs in je leven om kan buigen naar toch zingeving en betekenis geven. Dus dat wilde ik toch ook wel graag Ja, laten even zien. aanvullen. Ja. Carien heet Carien van Steenhoven. Carien van Steenhoven. Ja, en die komt ook uit Brabant, hè? Ja, ja. Helemaal goed. Ja. Dus wat ik wel leuk hieraan vind is dat je, dus ik zie het hier ook staan, als dood nou doodgewoon is, de dood, dat is ook zoiets waar we in onze samenleving slecht mee om kunnen gaan. Hè? Er was een zenmeester die zei, de dood is de therapeut van de ouder wordende mens. Want de dood leert je om los te laten. Ja. Om te gaan onderscheiden wat echt belangrijk is en wat niet. Ja. En in plaats daarvan zitten wij de dood zo ver mogelijk van ons af te duwen en weg te houden. Als we de dood nou eens als leraar zouden gaan zien, wat kan die ons leren? Hij kan ons leren om ons niet langer te identificeren met het nuttige en met hoe fantastisch al onze sociale contacten zijn en met ons ontzettend gezonde lichaam en ons sportieve lichaam. Ja, Als we ons dat allemaal, de materie. Ja, ja. Ik heb een collega-filosoof, ik heb het pas gelezen, want ik heb het zelf niet uitgevonden. Sterven is dood eenvoudig. Ja. Dood eenvoudig. Want iedereen kan het. Ja. En je wordt geboren, de enige zekerheid is dat je doodgaat. En heb jij ook zo'n filosofisch Nou ja, zo? niet zo. Maar wel het gegeven, inderdaad, dat we alles doen om de dood maar voor ons uit te schuiven. Maar ik denk wel, en ik ben daar zelf natuurlijk met het ouder worden, kom ik er ook steeds meer dichterbij. En ook wel besef van, ik moet het nu dan niet waarmaken. Maar dat wat ik te doen heb, wil ik ook nu nog, zover als dat kan. En de kern, hè, want we hebben allemaal, we zijn geboren, we hebben het leven. Ons leven heeft functie en zin en betekenis. We geven het zin, denk ik, of niet? Ja. Het heeft zin, dat vind ik een beetje alsof het ergens van buitenaf komt, hè? Of ons leven zin heeft, weet ik niet, maar we kunnen ons leven wel zin geven. Oké, als je het zo, ja, tuurlijk. Ja, dat is maar waar, bedoel dat is je waar. ook, hè? Ja, ja. Jan, maar wat zijn jouw plannen over de naaste toekomst? Want daar ben ik wel heel benieuwd naar. Nou ja, ik ben inderdaad aan het kijken of ik mensen bij elkaar kan krijgen om hun levensverhaal naar voren te halen. Juist bij die mensen die denken, ja, wat heb ik meegemaakt, ik stel niks voor. En dat juist die mensen hebben een verhaal waar wij allemaal van kunnen leren. En dat ja, juist ook in het gesprek op gang komt. Net zoals wat jij zegt, dat we niet gewend zijn elkaar de hand vast te houden. Is soms ook dat we niet gewend zijn om naar elkaar echt te luisteren. En wat het dan betekent. En de inzichten die mensen, verhalen die mensen elkaar kunnen geven. Ja, dat je mensen leert kennen op een hele andere manier dan dat ze altijd in hun leven gedaan hebben. In de functie en de baan en de rol die ze gehad hebben. Want er zit meer in ons mens aan zich. Ja, dus het zou prachtig zijn om mensen bij elkaar
brengen die dat met elkaar in positieve zin kunnen delen ook. Dus Ja, dat is maar wel perfect. Ik krijg mijn net een intentie. seintje dat we er echt, ik zou zeggen, een eindje aan moeten maken. Want dat klinkt oneerbiedig. Wacht nog even, Jan. Ja, wacht even. Hein, wil jij nog eventjes iets toevoegen, graag? Nou, er is één woord wat mij erg aanspreekt in dat hele proces van ouder worden, dat is ontmantelen. We hebben heel veel mantels om ons heen in ons leven. Hè? Al die functies en die rollen. Om dat allemaal nou eens los te laten en terug te keren. Nou ja, wie je was toen je geboren werd eigenlijk. We hadden vroeger voor mensen die dement werden het woord kind. Hè? Ja. Eigenlijk is dat een prachtig woord. Ja. Zo gij niet wordt als de kinderen zult gij het rijk gods niet binnengaan. Zo. Ik denk dat is de kans voor de oudere mens om weer kind te worden. Ja. En in de goede zin van het woord terug te keren naar de eenvoud. Het potentieloze, het nutteloze, het spelen. Dus de dood als therapeut. Ja. Ik denk dat heel veel kijkers van onze leeftijd daar heel veel nut van zullen hebben. Ja. Sjan, jij ook nog eventjes een aanvulling? Of zeg je van, nou, ik vind het wel... Nou ja, ik vind het symbool van ontmantelen inderdaad teruggaan naar de kern en naar de puurheid ook. En dan, ja, dus dat spreekt me ook zeker aan. Ja. En het is, daarom vind ik het ook bijzonder, hè, dat naarmate we ouder worden, ontlenen altijd onze identiteit aan wat we doen en welke opleiding we desnoods gehad hebben of wat dan ook. Maar dan zou je het kunnen zeggen, als we daar betekenis uithalen, dat mensen die geen baan meer hebben en geen functie meer hebben, dat die geen betekenis hebben. En dat kan volgens mij niet. Nou, Kan zo ik niet wil zijn. jullie hartelijk danken Ja. voor jullie aanwezigheid. Ja, Ik bedankt. was ook benieuwd, hoe gaat dit? Maar Ja. volgens mij ging het gewoon perfect, joh. Ja. Toch? Zullen we nu even de kijkers bedanken dan? Nou, beste kijkers, doet er je voordeel mee, want ja, die tijd die vliegt, hè? Zeker als je met leuke mensen in het Ledeltheater zit. Nou, zullen we erop proosten? Ja, dat is goed. Nou, Sjan, daar ga je, joh. Proost. Hein. Er is een prachtige tekst van een Vlaamse therapeut, Mia Dirks. En dat gaat over dat ontmantelen. Ik wil hem graag voorlezen. Naakt en kwetsbaar worden we geboren. Naakt en kwetsbaar staan we tegenover de dood. Tijdens je leven verwerf je vele lagen. Status, bezit, rol, profiel, richting. Ze liggen als beschermende mantels over je heen. Soms ga je zelfs denken dat je die mantels bent. Soms kan je tussen de vele plooien het licht van je eigen ziel kwijtraken. Gelukkig komt dan de ouderdom. Hij neemt je bij de hand en voert je terug naar de essentie. Laat je liefdevol door de ouderdom om te mantelen. Terug naar het licht, naakt en kwetsbaar. Het vraagt moed, maar voorkomt dat de dood je mantels zal verscheuren. Onze laatste rol in het leven is tonen hoe je in liefde kan oud worden en sterven. Met lege handen.